Het is hier iengere timmer- en zaagfestijn. Hier in Halm binnen zo'n 100 bandwaanden 3 dagen lang bij het bouwen van hutten en huizen. Mooi voort, mij Isa. Wij zijn hier een huis aan het maken, want wij moeten iets maken met iets van een feestje thuis. Wat leuk, en wat gaan jullie maken? Een huis met daarin allemaal bedden. Slopen, bouwen en al je dingen. Vies dat leuk? Ja. Ja, hoe gaat dat er rond aan? Door ze slopen, bedden halen. Ja, dan hebben we wel de hamer nodig. En door. Nou, slopen kist voor. Ja, Dat zit er wel goed in, haak ik het idee. jawel. En straks alleen nog opbouwen. Ja. Daarvoor is dit moeten we slopen om te bouwen. Het is superleuk. Ja, want wat maakt het zo leuk? De kist het samen doen en het is leuk om te bouwen. Ja, want het lijkt het me best moeilijk. Ja, dat is het echt, maar soms helpen ze je.